weer. Ja, maar dat bedoel. Wajo. Dank u. Gewonnen van NAC of 0-8, hè? Nou ja, ongelooflijk. Zo goed speelden ze niet eens, maar daar kwam volgens mij aan die voetballer. Die had helemaal geen zin in of zo, want het ging zo snel. Ik had daar iets van, ik zo van, what the fuck gebeurt hier allemaal? Maar ja, we hebben gewonnen met 8-0. En ja, gisteren hebben we gespeeld tegen Borussia Mönchengladbach. En 2-1 gewonnen, thuis nog wel gewonnen, ongelooflijk zeg. Nou ja, hopelijk is de Rode thuis zondagochtend om 11:30. Dus ja, hopelijk dat we ook weer winnen. Dus, maar Hans is er vandaag niet. Hans, ja, die had iets te doen. Ik weet niet wat. Maakt ook niet uit. Hans komt volgende keer bij. In ieder geval, ja, we moeten gewoon winnen weer. Want PSV heeft gewoon de laatste seconde van de wedstrijd in 1-0 gewonnen. Met zwijn wat ze hadden. Maar ja, dat is voetbal. Dat hoort er ook bij. Gelukkig is bij de domme, zeggen ze altijd. Dus maar bij deze hoop ik dat Ajax weer gaat winnen. En bij deze is, ja, dit was het eigenlijk. Ik heb niet zoveel te vertellen. Er is ook niet zoveel te doen. Ja, als je 8-0 wint, moet je blij zijn. Maar ik was niet blij. Dus ik ben nog steeds niet blij. We staan nog steeds tweede. Dus, maar we gaan goed. We gaan de goede kant op. We maken weer meer doelpunten. En we hebben een keer de 0 gehouden. Ben ik ook blij om. Dus met deze. We hebben NAC genekt. En we gaan naar de volgende. Rona, Limburg. Laat de Limburg maar komen. We gaan ze aanpakken. Dus met deze. Dat was het. Pas op. Als je nou een filmpje deelt, dan krijg je echt deze vreselijke grote vlag. Dus een echt een mooie vlag. Ik vind hem zelf ook mooi. Ik wil hem ook wel hebben voor mijn dekbed. Maar ja, dat neem ik niet. Dus met deze, als je een filmpje deelt, krijg je deze hele mooie vlag van mijn cadeau. Dit was het. De groetjes. Doei.